Je herinnert je misschien het verhaal van het zwaarste zwarte meisje ter wereld en haar strijd om het te maken in de op uiterlijk gerichte wereld van Hollywood. Nou, hier is hoe ze er nu uitziet. En je zult haar ongelooflijke transformatie niet geloven. Gabourye Sidibé, een prominente figuur in de entertainmentindustrie, is een inspiratie geworden voor miljoenen mensen over de hele wereld door haar ongelooflijke reis van gewichtsverlies. Haar debuut in de film uit 2009, Precious, lanceerde haar carrière en vestigde haar als een buitengewoon getalenteerde actrice. In deze veelgeprezen film portretteerde ze het hoofdpersonage Clarice Precious Jones, een jong meisje dat volhardt ondanks tegenspoed en misbruik, erkenning en lof verdient. Ironisch genoeg worstelde de actrice in het echte leven met haar eigen problemen. Gabourye's vertolking van Precious boeide zowel het publiek als critici met haar rauwe emotionele diepte en kwetsbaarheid. Ze leverde een prestatie die zowel hartverscheurend als authentiek was, waarbij ze haar enorme talent als actrice toonde. Als gevolg daarvan ontving ze de gerenommeerde Independent Spirit Award voor beste vrouwelijke hoofdrol, wat haar uitzonderlijke acteervermogen benadrukte. Daarnaast trok de prestatie van Gabourye de aandacht van mensen in de branche en leverde nominaties op voor zowel een Academy Award voor de beste actrice als een Golden Globe. Deze prestigieuze nominaties bevestigden haar status als een opkomende ster in Hollywood. Maar er dreigde een groot probleem aan de horizon. Voordat ze aan haar transformerende reis van gewichtsverlies begon, worstelde Gabourye met de uitdagingen van type 2 diabetes en droeg ze meer dan 300 pond te veel op haar lichaam. Gabourye deelde openlijk hoe de heersende schoonheidsnormen die door de samenleving in stand werden gehouden geen ruimte boden voor lichamen zoals dat van haar in de entertainmentindustrie. Deze constante kritiek en gebrek aan acceptatie hadden een diepgaande invloed op haar zelfbeeld en algehele mentale welzijn. Je ziet, ondanks haar indrukwekkende prestaties in haar professionele leven, kampte Gabourye met aanzienlijke worstelingen met haar gewicht. Ze was niet alleen ongelukkig in haar eigen lichaam en vond dat ze er niet goed uitziet, maar het bemachtigen van rollen werd steeds moeilijker in een industrie die uiterlijk boven alles waardeerde. Het is een triest en pijnlijk feit dat er weinig vraag is naar zwaarlijvige of zelfs morbide zwaarlijvige vrouwen in Hollywood. Als Gabourye haar eigen weg in Hollywood wilde banen, moest ze veranderingen aanbrengen. Bovendien werden deze obstakels verergerd door kwetsende opmerkingen van medebekendheden die zich gerechtigd voelden om haar openlijk te bekritiseren op basis van haar uiterlijk. De bekende tv- en radiopersoonlijkheid Howard Stern noemde Gabourye respectloos een dikke zwarte meid, waardoor schadelijke stereotypen over lichaamsbeeld in stand werden gehouden en maatschappelijke vooroordelen werden versterkt. En dankzij zijn losse opmerkingen voelden meer mensen zich vrij om mee te doen met hun ongevraagde meningen, waarbij ze haar zelfs het zwaarste zwarte meisje ter wereld noemden. Dit zat Gabourye niet lekker, die helaas op dat moment niet de middelen of kracht had om voor zichzelf op te komen. Medisch gezien was de impact die de diabetes had op zowel Gabourye's fysieke gezondheid als haar mentale toestand de laatste druppel die de emmer deed overlopen en dit motiveerde haar beslissing om een operatie voor gewichtsverlies te ondergaan als mogelijke oplossing. In 2016 confronteerde ze deze formidabele uitdagingen, koos ze moedig ervoor om de controle over haar gezondheid over te nemen door een laparoscopische bariatrische operatie te ondergaan. Vakkundig uitgevoerd door de gewaardeerde chirurg Dr. Bradley Schwack. Deze complexe procedure omvat het chirurgisch verwijderen van ongeveer 80% van Gabourye's maag, waardoor de omvang ervan effectief werd verminderd en de hoeveelheid voedsel die ze in de toekomst kon consumeren aanzienlijk werd beperkt. Hij was echter aanvankelijk terughoudend om de operatie uit te voeren. Eerst wilde hij dat Gabourye een aangewezen gewicht zou bereiken. Om twee redenen. Ten eerste waren de risico's van opereren bij een patiënt van haar omvang eenvoudigweg te hoog. Ten tweede wilde hij er zeker van zijn dat ze de transformatie vast zou houden en dat ze vastbesloten was om af te vallen en zich aan het plan te houden. Hoewel het moeilijk was om afscheid te nemen van haar gebruikelijke levensstijl, was Gabourye vastberaden en vastbesloten om af te vallen om toestemming te krijgen voor de operatie. Dus dat is precies wat ze deed en ze voldeed ruimschoots aan de strikte eisen van de arts. De arts kon zien dat Gabourye vastbesloten was om een echte verandering in haar leven teweeg te brengen en hij respecteerde haar beslissing om door te gaan met de bariatrische operatie. Het kostte Engelen lange uren, maar het ongelooflijke succes werd al snel behaald. Na de operatie ondervond Gabourye een aanzienlijke vermindering van haar eetlust door het verwijderen van het grootste deel van haar maag. Deze ingrijpende verandering zorgde voor wat leek op een verrassend gewichtsverlies. Ze verloor ongeveer 150 pond binnen enkele maanden na de ingreep. Het is echter belangrijk op te merken dat de operatie op zichzelf haar problemen niet zou oplossen. Het was geen gemakkelijke oplossing, zoals sommigen dachten. Zie je, ondanks deze opmerkelijke prestatie werd het handhaven van een goede gezondheid Gabourye's prioriteit, in plaats van zich uitsluitend te richten op het bereiken van een ideaal lichaamsgewicht.
Haar gedisciplineerde benadering van dieet bleek niet alleen instrumenteel in het verminderen van de nadelige effecten van type 2 diabetes, maar ook in het overwinnen van andere gezondheidsproblemen zoals bulimie, angst en stress. Kaburi besefte dat het aannemen van gezondere eetgewoonten niet alleen ging over gewichtsverlies of voldoen aan maatschappelijke verwachtingen, maar over het prioriteren van haar algehele welzijn. Het was echt een integraal onderdeel van het op afstand houden van dat gewicht, iets wat ze daarvoor niet gewend was om te doen. Kaburi's reis naar een gezondere levensstijl stopte niet bij het beheersen van haar dieet. Terwijl ze dieper dook in haar gezondheidsbewuste levensstijl, ontdekte ze het belang van het opnemen van lichamelijke activiteit in haar routine. Inzien dat lichaamsbeweging het proces van gewichtsverlies kon versnellen en de algehele fitheid kon verbeteren, begon Kaburi tijd te besteden aan verschillende oefeningen zoals yoga, cardiotrainingen en krachttraining. En bovenal vond ze het eigenlijk verrassend leuk en ontdekte ze dat lichaamsbeweging het meest cruciale onderdeel was van de reis van gewichtsverlies. Yoga werd een favoriet van haar vanwege het vermogen om zowel de geest te kalmeren als het lichaam te betrekken bij rek- en balanshoudingen. Ze vond troost in regelmatige yoga-sessies waar ze zich kon concentreren op ademhaling terwijl ze tegelijkertijd haar spieren versterkte en flexibiliteit verbeterde. Cardiotrainingen werden een ander cruciaal component van Kaburi's fitnessreis. Of het nu ging om joggen in haar buurt of op de loopband in de sportschool, ze genoot ervan om haar hartslag omhoog te krijgen en te zweten. Deze trainingen met hoge intensiteit verbranden niet alleen calorieën, maar verbeterden ook de gezondheid van het hart door de hartspier te versterken. Krachttraining speelde een belangrijke rol bij het transformeren van Kaburi's lichaam en het vergroten van haar zelfvertrouwen. Met consistente weerstandstraining met behulp van gewichten en lichaamsgewichtsoefeningen zoals push-ups en squats bouwde ze geleidelijk aan een mager spierweefsel op, wat haar stofwisseling zelfs buiten de training verhoogde. Sterkere spieren zorgden ook voor betere ondersteuning van gewrichten, waardoor het risico op blessures tijdens lichamelijke activiteiten werd verminderd. Door volharding en toewijding aan zowel dieet als trainingsroutines, evenals de cruciale bariatrische operatie, bereikte Kaburi uiteindelijk niet alleen haar ideale gewicht, maar ook verbeteringen in algehele welzijnsindicatoren zoals bloedsuikerspiegel, geestelijke gezondheid, zelfbeeld en energieniveaus. En natuurlijk werkte deze transformatie ook wonderen voor haar carrière, met meer en meer opdrachten nu ze veel meer in vorm was. Ze ziet er eenvoudigweg verbluffend uit in haar nieuwe gezonde lichaam, maar het belangrijkste is dat ze gelukkig en tevreden is met zichzelf. Deze transformerende reis stelde haar niet alleen in staat om de controle over haar gezondheid te nemen, maar gaf haar ook de kracht om anderen te inspireren om hun welzijn voorop te stellen. Het verhaal van Kaburi dient als een getuigenis dat het aannemen van een gedisciplineerde benadering van gezonde eetgewoonten en regelmatige lichamelijke activiteit diepgaande effecten kan hebben op iemands algehele gezondheid en geluk. De reis naar het bereiken van een gezondere versie van zichzelf stelde Kaburi in staat een diepgaande transformatie te ervaren. Niet alleen fysiek, maar ook mentaal en emotioneel. Door zelfzorg te prioriteren en een uitgebalanceerd wellnessregime te omarmen dat zowel voeding als lichaamsbeweging omvat, voelde de actrice zich energieker en actiever dan ooit tevoren. In feite vat Kaburi zelf het beste samen. Over haar operatie en gewichtsverlies schreef ze in haar memoires: "Ik heb deze operatie niet ondergaan om mooi te zijn. Ik deed het zodat ik comfortabel op hakken kan lopen. Ik wil een ratslag kunnen maken. Ik wil geen pijn voelen elke keer als ik een trap oploop." Zie je, de waarheid was dat ze niet was afgevallen voor iemand anders. Ze deed het niet om meer opdrachten te krijgen of iemand anders gelukkig te maken. Ze deed het voor zichzelf. En dat was wat het belangrijkste was. Vandaag dient Kaburi Sibide als een inspiratie voor individuen die soortgelijke worstelingen hebben met hun overgewicht en gezondheidsproblemen. Haar verhaal getuigt van de kracht van een standvastige vastberadenheid, zelfliefde en het prioriteren van persoonlijk welzijn boven maatschappelijke verwachtingen. Dus nu is het aan jou. Wat vond je van dit ongelooflijk en inspirerende verhaal? Heb je zelf ooit uitdagingen met gewichtsverlies ervaren? En wat vind je van Kaburi's ongelooflijke transformatie? Zoals altijd horen we graag van je, dus laat zeker je gedachten en meningen achter in de reacties hieronder.